belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Zondagavond heeft de politie een man doodgeschoten bij snackcenter 45 aan de Corrieweg. Iets na 10:30 was er een melding binnengekomen dat er een ruzie aan de gang was op die plek. De avondklok was toen al lang ingegaan. Bij aankomst van de patrouille waren 2 mannen aan het ruzie maken. Volgens de politie trok 1 van hen een pistool en richtte hij daarbij op de agenten. Daarop schoot de politie op de man die ter plaatse overleed. De zaak is nog in onderzoek. Een opmerkelijke gang van zaken in de Curaçaose politiek rond de partij Trabalpa Curaçao. De bestuur van die partij verbiedt Renox Calmes nog langer gebruik te maken van het logo van de partij en de naam van de partij. Calmes stond nummer 1 op de lijst van Trabalpa Curaçao en gaat morgen het parlement in. Maar het bestuur heeft geen vertrouwen meer in Calmes en die kan wel op eigen titel dadelijk in het parlement zitting nemen. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar Curaçao, não tem importância botar ela blow. A botar Curaçao, botar em um lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Het multidisciplinaire team op Curaçao blijft boetes uitdelen. Afgelopen weekend werden 30 bedrijven gecontroleerd. Daarbij gaat het vooral om minimarkets, toko's en snacks. Er werden 10 boetes uitgedeeld in totaal en 13 waarschuwingen. Het gaat allemaal om gevallen waarbij mensen zich niet aan de coronamaatregelen houden. Dat betekent geen mondkapje dragen, te lang open blijven of klanten serveren terwijl dat niet mag. Curaçao heft morgen de kentekenregeling Plaats je die dia op. Die geldt sinds 24 maart. Dat betekent dat automobilisten weer 7 dagen per week de straat op mogen in plaats van 2 dagen per week op basis van hun kenteken. De avondklok tussen 9 uur 's avonds en 4:30 's ochtends blijft nog gelden tot 19 mei. Vanaf dinsdag worden wel de tijden om naar het strand te gaan verlengd. Dat mag voortaan van 4:30 's ochtends tot 9 uur 's ochtends en van 4:30 's middags tot 6:30 's avonds. Verder mogen de sportscholen dinsdag weer open, maar gelden er nog wel beperkende maatregelen als er binnen wordt gesport. Ook kapsalons en schoonheidssalons mogen weer open, maar klanten kunnen alleen op afspraak worden geholpen. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Volgens toerismeorganisatie Tjata is het afschaffen van de Plaats je die dia niet voldoende om toeristen naar Curaçao te trekken. De organisatie reageert daarmee op de versoepelingen die de overheid zaterdag heeft aangekondigd. Vorige week stelde Tjata nog zeer teleurgesteld te zijn dat er niet meer versoepelingen worden genomen. De maatregelen van afgelopen zaterdag zijn volgens de organisatie echter niet voldoende. Volgens Tjata is de kans groot dat toeristen nog steeds niet naar Curaçao komen, maar kiezen voor een bestemming waarvoor minder verplichte testen moeten worden gedaan en waar meer activiteiten zijn. Het vaccinatieprogramma op Curaçao verloopt voorspoedig. Dat zei epidemioloog Issy Gestenbloed gisteren tijdens de persconferentie. Dat is ook een van de redenen waarom Curaçao opnieuw met versoepelingen komt.
In totaal hebben meer dan 80.000 mensen zich geregistreerd voor een vaccinatie. Meer dan 77.000 hebben ook daadwerkelijk hun eerste vaccinatie gehad. En daarvan hebben meer dan 32.000 mensen al 2 vaccinaties gehad. Het streven van de overheid is dat 106.000 mensen 2 keer gevaccineerd worden. Ook het aantal positieve coronabesmettingen neemt af op Curaçao. Zondag ging het maar om 1 nieuwe besmetting en daarvoor waren bijna 700 testen afgenomen. Er zijn 21 personen genezen verklaard en dat brengt het aantal actieve besmettingen op 164. Op dit moment liggen er nog 33 coronapatiënten in het ziekenhuis, waarvan 22 op de intensive care. Daarmee wordt de trend van een dalend aantal besmettingen en een vermindering van het aantal coronapatiënten in het ziekenhuis voortgezet. Er zijn sinds maart vorig jaar 114 coronapatiënten overleden op Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.